Hebben we nou te maken met een radiodisjockey of met een vrachtwagenchauffeur? Met beide. Ja, ik kan allebei. Ja, want je hebt een heel album uitgebracht, Hessel. Ja, ik heb een droom verwezenlijkt. Ik had een droom om een album te maken, vrachtwagenliedjes. En dat heb ik gedaan. Hoe ben je bij die droom gekomen? Was als jongetje zijnde al, dat ik vrachtwagenliedjes meezong. En dat ik dacht van, yes, dat gevoel van vrijheid, dat wil ik ook bezingen ooit. Toen ik bij de radio zat, toen dacht ik van, waar zijn die prachtige oude vrachtwagenliedjes gebleven? Voor de radio hadden wij een liedje nodig voor een roadshow. Dus ik kwam in contact met Dick van Altena en van het een kwam het ander. Toen zei Dick van, nou waarom zing je niet meer liedjes dan? Ja, ik zei, maar het is bedoeld voor de vrachtwagenchauffeurs, die moeten die liedjes zingen. Ja, zeg maar, jij kan het toch ook zingen? En zo is het ontstaan. De liedjes zijn in 3 weken geschreven, op mijn aangeven door Dick van Altena. Daar ben ik heel blij mee overigens. Want die weet natuurlijk hoe die cadans moet zijn, hè? Die Johnny Cash-achtige sound. En die schreef eentje voor mijn vader en eentje over de tachograafschijf. En ik zei, er moet eigenlijk eentje komen met cruise controls en rotondes, wat minder stoffig. En ik zei, er moet 3 akkoorden zijn. Ik zei, eigenlijk moet het ook zo wezen dat ik ze ook allemaal op gitaar kan leren spelen. Ik zei, maar dan kan ik ze zelf ook performen. Nou, en binnen 2 weken heeft die man 12 liedjes uit zijn pen gerammeld. 4 jaar erover doen, dat is meer tijd dan een gemiddelde artiest tegenwoordig heeft. Dat betekent dus dat je echt met hart en ziel je album kon maken. Ja, ik ben een perfectionist. Ik was niet tevreden, ik ben geen zanger. Ik was geen zanger, hoe je het wil noemen. En ik zong het in en toen dacht ik van ja, maar dat kan ik beter. Dus een half jaar later weer een stapje hoger en zo heb ik het steeds verbeterd. En ze zijn waarschijnlijk ook wel eens gek van me geweest, maar ze gaven me wel de tijd. Zodat dat als ik in het bejaardentehuis zit en ik kijk terug en ik luister terug, dat ik dan zelf denk, wat een ander ook van zegt, van dat kon je niet beter.